De PvdA schrok zich dood toen Lutz Jacobi zich meldde in de strijd om het partijleiderschap. Niemand gaf Lutz een kans, maar in de peilingen is ze aan het stijgen en dus zochten we haar op tijdens een werkbezoek in haar woonplaats. Werge. Is mooi toch? Ik vind het allemaal zulke rare namen. Ja, gewoon EA, Geer. Nou, we zijn benieuwd, want we gaan met je mee vandaag. Dat wordt lachen. Ja, welkom aan het feest. Kom op Lutz, je kan het hè. Yo. En dan zitten ze, nou ja, de bus is voort en ik kom letter even rond. Maar dan had het net in ons gevoel ingrepen. Ik ben maar bijvoorbeeld een handicap. En daarom, succes jongens! Lutz, ze noemen je tegenwoordig mijn Friese tweelingzus. Ja, dat is, ik ga even Fries spreken. Door best een mooi broertje van mij. Zullen we eens die brillen ruilen? Even Ja, kijken. zullen we eens even doen? Even kijken. Nou, hier kun je niks te zien, hè? Zo Lutz, Zo, ik zie je niet meer. wat voor versterkt heb je? Geen idee, maar... Nou, ik weet het wel. Dat is, volgens mij zijn het... Ik word echt een beetje misselijk, Lutz. Het is nou wel mistig in werken. Die andere 4 die zeggen hartstikke leuk, Lutz Jacobi doet mee voor spek en bonen. Is dat nou zo? Nou ja, spek en bonen zijn best lekker. Dat ik heel anders ben, dat geef ik direct toe. En dat heeft iets moois, maar het heeft ook iets outsiderachtigs. En Fries zegt goeie en draait zich meteen om. Nou, goeie. Goeie.